Jitse van der Wal opende in juni van dit jaar een eigen dartwinkel. En dat is de eerste in Dokkum. Maar troch privéomstandigheden mij de verhuurder mat er op korte termijn een nijponsziekje. Van der Wal baalt, maar jouwt net op en komt via sociale media in actie. Ik ga wel verschillende reacties al krijgen. Maar we zijn natuurlijk wel op zoek naar een vrij groot pand, omdat we toernooitjes in zou willen houden en dat ik al dien. Dus voor de winkel zelf is een hele grote rond op zich net nodig, maar voor de dartbaan en voor de toernooitjes wel. Maak eens die zwargen, dat is net op die het een plak vindt, want 16 september mag je eruit, dat is al redelijk vlot. Ja, in principe net. Alleen we hier wel een grote opening gepland op 4 oktober dat Remel van Barneveld hier ook zou komen. Dus dat weer een hele mooie grote verrassing in geweest. Misschien dat dat nou net lukt, maar ja, dan wordt het misschien wat later van het jaar of eventueel begin volgend jaar. Maar op Jan doen we sowieso net, dus dat komt sowieso nog. Ekkel is de winkel nog net lang open. De nieuwe dartwinkel in Dokkum docht het goed. Vooral een prot online. Ik ben een via Facebook bezig en ik denk dat ik 80% van mijn verkoop daar wel via die in heb. Maar ja, goed, ja, de toernooi is er dan gewoon hartstikke leuk, weer altijd gezellig. En ja, meesten, ik kon gewoon zien dat meesten er ik van opvleuten. Ja, het is al wel leuk om een prot jeugd te zien die kwam, dat ze wat minder op straat omrennen of achter de PlayStation. Dat ze gewoon gezellig maar snel een pieltje gooien. Ja, ik vind het hartstikke leuk om te zien en ja, dan kan ik wat talenten spotten misschien.